for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, na Sasa, Bhaijo, Kromo we wato wispo def mama Sranan. Anyong suf Sranan San E Psa karif ko arti de prenspari tori sobuso u aktori ftaki want de tordi si na kona fesifa kondere. Ja me baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West, wins pay def mama Sranan ari story. Banyi wisi wan kanti de nya maka, de come back, come face, de Luku de teki kick. Alleen we chadesan konfi kan verstaan San E Psa. Usmano konji siksif neji, want i saptak wansan detaki. If i mati kor you, i flow, maar if you hoor you self as potu, you dede en misdonjang abarawi cash. En bari wan garantangi masyarakat Gambo. En van hieruit meteen alle Israël people, vooral de massa in Europa, Nederland, België. Maar ook de massa die in het Caribisch gebied, de Sranan is er naar massa die in het Caribisch gebied. Juist. Je sabi, Amerika ook toe. En fuja zo uit met cara programma die de masyarakat Gambo. Tori deftaki, furu toe. Bon voorstaan def. Ja. So we biji so, dus luku no. We betejo batak te atterrein disi start. En a machines va terrein na president Masachan Santoki. En sa e hara loko disi ane pre. Dat want emme waarschuwen uno take step. Ja? No take step want if tu kan go ondera wil. Dus gos don in a terrein dat je volgt. De sapta ka terrein chari go na a juiste toekomst voor kondere. Je verstaan, je sabi toch. En die desma die daar zei, mi wan beji den tanyi. Tak loko, napa zei de meki bari of i tak falsani, omdat in a lobby. In a kondere dis no, a crisis situatie zou ik mota in safri. Une lobbyisme. Nee, we lob beleid. We loba ontwikkeling. Dat we lobby. Une lobbyisme. Ano man vrouw tori. Je verstaan. As an na kondere tori. Na tori fiu gram ching you af op ching. Dus voor zorgen dat je zet jiden fika. Nakatapi borsu. Dat je ja. Mi doe mee. Mi jepi. Mi doe wansani. Ik heb mijn steentje bijgedragen. En barawi cash? Na zo de masyarakat Gambo. So, dan no me yere wansan de my kar wansan is standard en poor sana sandaki. Dus masyarakat Gambo, mi volle hasani. Ja. Isabi en belangrijk gimito. Mhm. Voor volg dit soort zaken die zijn gebeurd. Dus a economia. Precies. Lek van bepaalde man volg dit aan niet naar wat trabril. Ja. Maar dan me liep de man dat isabi toch meer lukken naar mi bril. So ma yere jaso. De man yere jaso. So lazy, I kan potwan asif drink watera. If I no one drink water ka do sa wanai. Ano drink. Ano drink. True. Dat dong na wan falek sani. If I vind dat I dong, they don't werkelijk. Maar if I vind dat I mi wan leri, mi wan sabi day no dong. Klopt. I sabi toch. Klopt. Dus dona use refer repareren ta boroko. Trabroko. I verstaan? Wat door aan het. Luku, organisatie nesa ikari standard of poor. Nawa international organisatie. Sa edu eigenlijk de mijn karen na een mooi woord credit check. Dus dat want aki amana wan wakti man jaher grond tapu jaher credit weisa di bani ala de san pe mone leni pe mone lolo fa economia waka ini kondre ala de san dati dat de mai chade san kompota wanda de seken seten kon dat de mandati dus de mana international erken. Dus te demanda pus wan cijfer ka doro, dan ano defi go beredeneren, no se kopot wan fix aan wan lei, a ini forma berek. Maar ang meest belangrijk sani ay tas hier sani si masyarakat Gambo na onafhankelijkheid
To, de man ne bemoei na nga no, trama no, ang lantina invloed ina sana. Dus no De man onafhankelijk, de man schrijft het, like je hebt constitutionele hof, to, onafhankelijk. Onafhankelijk. Onafhankelijk, de man. Ja. No man na next taki, de man Nee. tu de man roko, de man luku, tak okay papa. Ere maar de man luku na nga kom, de man kare mooi worden in een management de man kan ze kijken met een helikopterview. So, mayere jaso. Dus dat want taki, a regering disi, sans dong, of no one regering dan maar weet ik, dis no op invloed op de man dat is. No. Op invloed sa regering dis abi, nadat hij meke huiswerk bon, dat de tori ook. Precies. Imsha san so, lek wan juffrouw ta adina klas, Ja, a doseer you stof, ja, you leer you stof, dat je make je examen of je repetitie. ja. Isabi, Mhm. dat je make je repetitie op basis voor je kennis. Ja, Precies zo asande tak. Je kies aan mogelijkheid, je dina zit, a president dina zit. Dus je abi kennis, je abi know-how, nanga je abi netwerk, afi bidje pura kondroitasan. En Ja. nu komt het. Standard of poor, zorg, de man poor a rapport, en dat na recent, one day terug, tori weet je nou. ja. Isabi, Mhm. Sranan moppen uit default positie. Wakti, default, want fout misap tak na fout. Ja. Dus, if, te de Default. man, jere ja. Te was maar te tak i fout. Dat wat ik in op kong, in op boom, in fire. Isabi toch? Klopt. Ja, en default dat wat ik moet uit dat fout. Precies. Ik moet uit dat probleem zijn, want zij de abi. Juist. En de man pot unutap triple CZ. Dat is zo Dus na ervoor. 3C. Precies, 3C. Mhm. En vanuit dat 3C positie dat hij, nou, de man leg je uit Sadat inhoud. Sadati. Dat geeft aan dat Suriname dus zijn positie, financiële positie internationaal, Ja. dus kan dragen. En ook dus op basis dat de man zit, de man huishouding in Suriname, boom. Je kan doen, kom je dat kijken, de investeerder sang, bij Frede, Chinzo Fuka, Sranang, dat hier no de man die na default het Ino de kredietwaardig. Precies, mina wan go do saka nga de man want aan de bid garantie. Ja. Isabi to. Maar nu, omdat de man zei, de boys oppo triple C. Dus, dore oppo. Unu lek Sranang, oppa doro no. Isabi abe tapu daw, oppa doro gide ma ina financiële wereld. Dus no allemaal longkong. Maar wakti. Fosigo moro fara. Mi denki taki fu adoro di tak opo. Want im sabi nana Sasa Bhaijo Kromo me leku wansan uit fu verstang. Taki yabi a minister fu bibes. Masararam din. Maar a buitenlands beleid is van de onder a president. Dus na voorloper van beleid, a buitenlands beleid, fugo set sani, van doroka opo, fu investeerder man die wan kon, cha fabrici kon tusani, yepunu, fu motoita, ano dati. Na dati masra Gambo. Na letterlijk sa itaki na dati. Mo probeer fu chare go tapwa niveau Luku. Eigenlijk in minom go terug in een kijkspiegel, maar soms asaan belangrijk gimi. Point of correction. Brawi cash. Omdat zo net Frits fluister met taki ube disi manua san kon de trafasi. Samsa eigenlijk, want je gaat terug. Luku. Die verkiezing toch, voor 2020, Ja. dat usap ete standard voor one rating dat Suriname dus in de default positie wordt geplaatst. Dus dat want taki, fos a verkiezing, dat de man sakau gogo poti no wan goli, wan olo, pefuk mota ini, ika absorb politiki wani, ika de sumai wani, ika 20 gong, anga drikanu, inek moto dape if ino ab wan prudent beleid. Juist. En daarom ben probeer voor leg je uit een vertrekpunt. Fos a verkiezing, over die one is die positie. Het heeft ons letterlijk 3 jaar in beslag genomen, if je mag takken zo. Ja. En daarmee me bedoel, alle de beleidsmaker, en inclusief Sranan Nation, Ja. Taibere, Juist.
Isabi to. Taibere, Mhm. uspa anu kon together. Ja. En dan mine luku politieke kleur, hè. Nee. Me go vanuit, het gaat om een nation Suriname. Sranan man. Samus mopo uit a SD position. Ja. Position me bedoel SD voor omdat wang onafhankelijke organisatie tegen je voor zijn verkiezing. Dat jere no. You default bij no kan no wang organisatie of internationale organisatie no roko na nga Sranan moro. De no kong. So mayere libif dati. Maar sabe kap sana nga serna. Precies. En mo leg je ook toe uit, Samsanga Srana. In Adriari dati. Heeft het dus een regering, een top comitaking, de massa en meka beleid. Ja. We moesten bondru kona wang en zorg ervoor van luister no. U abi pot bepaalde sanita papieren, de mij kare mooi wordt actiepunten to. Ja. De eerste one bedek ba, peu op de paimang. Ja, maar gaat Oppenheimer bondholder. Ja. Dat te meyere sanati dat me koppel direct hoefdraad dat peto, boefdraad. Hoeveel van de Isabi leen? to. Ja. Te meyere temang etak Oppenheimer. Met Ja. budget trail na met budget denk je pe aman dat de. Mhm. Maar goed, je hebt Oppenheimer, Ja. je hebt India, Ja. je hebt China. Ja. Je hebt 3 principes Maar- Sranan tek. Sranan. Europa Fos, waren. yere bosa motaki, fos 2020. De ma tek piji paima. So mayere jaso. Ma isabete taki baga averkiezen toch? Dan wantum takasan lek fasan de. Da regering be ap tumunten, dus a win partij. A regering is dono. Be ap tumunten fu be set kong. Sumo tro minister, sumo disi, sumo dati. I verstaan. Terwijl dat de regering, de demissionair, dus abem handel lopende zaken af. En door de lopende zaken abem moest handel af, dan a president, a ex-president, want no na ex-president, kon chise serefi, want anoman vindt pe hoefi van de leen de nanga money. Die verstaan. Daar kon chise seref tak ma, van mi opai atoso. Van mi opai de resija volk. Van mi opai de ambtenaar. Je verstaan. True. Dat is ado. Hallo eto? Nee, aan hoefi van de leen. No. Sa president Adi do. atega incoming government, de may Ja. kare to. Ja. Een nieuwe regering. Ja. Dus een regering voor no. Ja. Atay metagere kontek des turu na tafra snel want mim lomi no man pai no amamoro. So, maar dat jere ja, so dat one taki, a regering, die gwe, be a pai ma binnenlandse schuld toe. Masra Gambo mo gop chinso moro fara. Bon furu man en dat na mi optiek voor Luku zaken in de financiële wereld. Me ano wa econom. Nee. Maar me sisan tanga trabrel. Maar ik heb sapsa. Precies. Dan mo leg je wan sanja zo uit. Alama e barva omo. Ay. Toch? Dis boom dat no boom. Ja. Toch? Maar isabuan DSB bank directeur be knap fese mofodoro. Ja. Da mai tegi tak yo lantino an payo no ala bank faillit in Sranan. Na op één bank alleen sabe hore edehi. Ja. Alamala be klari pe lanti be ap andil. Alamala. Finito. Niente capi. Next. Ja. Lanti tek om een miljoen na de mangelijk lening. Dan met dat vorige regering torere. Ja. Nakpanya. Waardoor alle banken kredietwaardig en liquide middelen gewoon failliet waren. En zo, het is wel interessant. En me begrijp ook toen ik op Chimoro vara, me begrijp ook toen voorzitter voor de bankwezen. Ja. Isabi, tak amang nogo, tak wasan zomaar tuto. Nee toch? Isabi to. De shita ki yung de san kadoro si. Daar bangi na next, da los van centrale bank, de man bij aardappel na nga tuto. So, maar jere jaso. Boy de bani. Mijn babi, de man be borgu worokoto. Dat na populistisch beleid. Fube sorry tak me mek pasi. Me do disi, mana borgu. Precies. De man kareta de man teka santa borgu du de sani. Sorry alsof tak asane waka. Maar isap tak dat hoor dat kon klem. Na minister of die kono, gos dat tafara. Takanga de aannemer demande mek pasi, demande bouw disi, demande bouw dati. Tak jere wo herschik de schulden
voor zet de schulden kapot bakken, dan we gaan met nieuw regelen van een regering die is op maar ik kan go door aan de world. Ja, plus- Dat is verdienste. Ja, precies. Want daarom leg je uit, Luku, bijvoorbeeld vergeet die presko actie dat maar Monaco, die unua haircut. Ja. Isabi, bij elkaar de bedrijf, eigenlijk is het niet formeel nodig, maar moet tegen de alle de bedrijven zijn doen asfalteringsproject. Ja, chonga langa. Isabi toch, Cool Deep Sing, Ja. Baitali Group, Ja. alle de bedrijf die zie. Biggie Pai, man, de man op na lanti. Ja. Omdat na, Luku, me het denk je want trasani. Als je het niet hebt, Ja. toch, dan moet je het niet in uitvoering brengen. Maar de andere zijde is ook, men begrijpt ook toe dat je ontwikkeling nodig hebt. Maar nog horen een nation, nog horen people voor de gek, voor doen alsof dat alasana koken. Dus je panja nyang drinje prisiri. Dus dat is man, sta erbij stil na leka sam takite. Ik ba hori biji boda biji feest. De gwa also idena roos in jouw op chipita. De go siribi leki data po een roze schweef. Maar dat tewietje mate da harde realiteit dat pe want dat te dat ze hebben de fromik trouwen. Want je kan niet op eigen benen staan. Maar probeer voor halen een voorbeeld aan. Maar dit is na meshito. Ja. Meestal te bepaalde man vindt money eind van de maand, salaris. Ja. Nou weekend de man gaat chillen, zwaar. Zwaar. Maar in her chillen, de man ne look kapot money toch. Nee. Dat de man chillen, dat tamara, de man wiki. Dat de man dit dat boy, sami do. Fami scattera money. Ja. Isabi toch? Ja. Precies zoals vorige regering doet. Dus als dat eigenlijk dat de man wietje man ting. Maar dat de mij vergeten, meneer Kotimo voor Masrakambo, de mij vergeten dat je vaste lasten hebt nog. Ja, Je stroom, je water, kan je euro, je wagi aflossen in pai. Maar een weekend je chillen platano. Dat Dat jo- zou je doen. Je belly ma, je belly brada, je belly chisa, je belly buurvrouw, je buurman karkom. Yo go leji de man pe meka pai ma. Hey, here no lend me one money when I lost me wagi af. Me lost me grown af. Me na money fu buy one san. Ja. Dan a Yusref zoeken toch? Iya na yusuken. Dan a Yusref zoeken. Ma yere jaso. Yuseref suken. Maar you di perde China also. Precies. Isabi to. En dat a vorige regering doen aan people. Juist. Bovuru manesha sani. So, utakwan pisco, na Sasa Bhaijo Kromo. Je verstaat, daarom Arki wan chipoku meku relax. Meku chisu sherefi. Sabakutem Asani no one moro Mako no forcer asani Mahuma libi mi mek mi gwege Mami ye no mamoro Leave me make me gwege Mi ye no mamoro Alibi nego moro Mako no forcer asani Woman libi mi make me gwege I me no man moro Leave me make me gwege Te ati no machare moro So, nou Archa poku dat af Lucy e de even toch. Isap te yawa elastic de spamming. De chari anu kombaka bij elkaar dat elastieke kotjes zijn normale lengte baka. Positie bata. Positie baka. Dus dat we takina na Sasa Bhaijo de teke positie want we go moro fara. Je verstaan. Dus den bereken taki no u op een bureau ja toch. Die Luku bureau staatsschuld. Bureau staatsschuld. So, dus dat want taki a bureau dati win suma wis na wani of Bhaijo ik kan jumpo go dape inaki email dat je sabi asana no wan geheim sani na wasan fa volk dat je sap precies tak omena staatsschuld de en pw go. Mo probeer voor licht en direct uit Masrakambo. Als staatsschuld voor een regering die is 3 aan. Ja. Op basis voor een bruto buitenlands product. Ja. Bruto buitenlands product. Bij de bijna 150%. Afurwara. Masrakambo average
Ja. In grondtapu, ims doen tussen 40-50%. Juist. Dat want taki, je bruto buitenlands product, a dekking fee voor 6 maanden moest man kom. No udoro 4, we go bar richting 5, 6. Wakti. Udoro 4 dus no. Uno ba wamu sere. No, next no bede. Dan no wa before. Ja. Do mancher tu. Voor de standaard. Ja, dat we door standaard. Do de Da standaard op pour unu voor a triple C plus pot unu moro hikande enkel wa gewoon C. Da man taki da sukuruk ba. Man wansan mim taki me por mi pet. Ja president isi. Weet je af. Ja, want dat dekati. Het is belangrijk, Masra Gambo, dat kijk, leiderschap, je verantwoordelijkheid nemen. En het meest belangrijke waarin ik zie, is met mensen goed aan tafel zitten en onderhandelen. Ja toch? Isabi, Luku, a kondre be di wan, abede, met take no award, abede iwan financiële probleem. En het heeft heel veel effort en tijd gekost. Dan moeten we ook eerlijk zijn, mensen. Isabi toch? Want dat kan net op een traat doen. Eerlijk. 3 jaar lang voor onderhandel naar Oppenheimer, naar China, naar India en natuurlijk ook toen naar de Franse consultantbedrijven. Is niet makkelijk geweest. Maar lief dat hij dan na Sasa Bhaijo Kromo daar zie, het taibere. Precies. Ja. En in mijn rekening, aan het tak, Medina veld toe toch? Mhm. Messi niet toch? Ja. Natuurlijk. Het is hard, soms maar het daily base kan dit normaal. Pota yang het tap maar daarom met Luku bepaalde zijn niet Thomas Ragambo. Een sociaal programma en vandaar. Dus je met iemand tegen mijn president jaren. Amam Luka sociaal programma op Chimoro betre. Nee, maar dat ama dukba. Want asani ama lekti apis dat pura sociale sa. Oké, dat miere toch? Ja. Maar if me Luku tak yung bepaalde san samus wakap Chimoro bunto. Dan me Luku bijvoorbeeld. Dus massa ik heb chinsa ik was koro. Ja. Isabi to soms den a brede. Ja. Nanga de wandati. Dai hat me. Ja. Isabi. Dus ons skoro-programma Ons kan skoro-programma kom. Ons broodprogramma. kan kom. Isabi de wandati, maar goed. Mijn punt, probeer voor hoor akondrista van niveau is. U alamala u spambere, dadelijk asukure lolo. Hoor is spang ete. Bueno, ana sukur de mai kober. No. Je bedoel sukur de we potin te. Te. Ah, zo. Maar dat jere no. Dus dat je begrijpt na Sasa Bhaijo Kromo. Taki a pasipo de no. Dat want taki de zwartkijkers. De man de winsi taki asan mus go takuru de kan kon amakti. Ino sabi sende de wan kon. Want bonvoerman en waman in a coalitie is bebarik ba taka volk heb pinako ser de peti. Ja. Isabi dat na populistisch beleid. En a president tak nee minister no peti, zijn de mek minister peti, mek de bedrijf kon doen, mek Sranan bedrijf chis kans voor go joint venture toe, en dat de Sranan chin kan go worko ook toe. Want te sera peti, na ote ama wani explorering. If a man wani want Luku no me kom mi abwan klinker voorbeeld, want ik ben ook belezen. Je verstaan Arki man Luku man, taki Amerika ap oli in een bodem toe, maar ne faseng. Amai teka met de oosten, Ja. dat amai teka oli. Klopt. Mama ap oli in een bodem. Tata ap toe, maar tata teka terapresi. Ja, maar op gas man, man. De man gebruiken. De man teka terapresi. Ja. Dat want ik na appel voor de dorst, dat te doen moeilijk in een lever mi moro dan mi abi. Je verstaan? En dat sa de man doet ja zo, dat deze rapeti de man ja, dat de man overke ote de wani dat juist do met de gebakken per wan nana Bhaijo fret sala de man bari want andere chier denk, want die de nya do nya wayari, valk mooi sweetie, Ja. dat baka dat do nya toko kuku. Precies, maar ook toe belangrijk Masra Gambo, like fa itaking en nou bon prespar sa ichaka fesi, motegi sana ni. If ibe sera a oli tunder tijd, de man besap ome oli bede dape. Nee, Dus je go bije serwa sanda ino sap sadine ete. yo serwan san if ja volk brood spelen, of de kan lobby you. Precies, full of you. Dat amoni chinso money de, giwa komend periode, want 2-3 jaar, dat amoni klari, dat je denkt, sa gebeurt. Maar dat deed na pai maar No, ite. ina pa ima ete. Terwijl no we los af. Next op dan. Terwijl no we los af, hoe herschik, hoe zet kom. Dat want ik dus in feite, mi etak disi, a regering discussie tap ala toeyesi.
Maar de nom tansiribi. Ja, maar no tansribi. Dat Dem belangrijk. godoro. Dem godoro. Yes. En mo probeer voel leg ook toe aan sa uiteren mas Gambo. Luku, a staatsschuld is soort unua beeld sa gebeurt in Sranan. Ja toch? Ja. Standard Poor's gi unu ang rating PW knap no. Ja. Het is belangrijk wilik Sranamang voor begrijp zo zien we gaan naar economie. Kijk, Ja. je mag praten en zeggen en doen wat je wil. Is jouw financiële positie als land niet veilig gesteld? Ja. Geloof me, de economie nou draait, investeerders nou komen en het systeem nou lolo toe. Ano waka. Ano waka. Dus van daaruit mogen we terug. Daarmee bedoel, post 2010, de fine regering, dan kan meneer Venichan natuurlijk, fine regering, allemaal bij vertrouwen in de SRD. Daarmee tak voor mij, nooit me besparen dala. Is dat nooit me nego bij een euro, me abribi SRD. Mamoji wan tori. Iba mambe show kofra sandere. Na trutori ara. Dan kan de wan flight mota Miami kong. Dan Amerikaan e jama dala. Matak meneer mino wana dala Jim Serna money. Precies. Dus het is belangrijk, if het financieel systeem voor Sranan city, dadelijk misschien zo moro betre, Ja. dan ga je weer vertrouwen in je eigen munteenheid. En dat ben je afvries voor Sranan people. Ja. Sranan people shitak boy, Sranan, fado iwa olo dape fos 2020, nak panya scatter, nanga SRD if mino, nanga komita ke grofo, nanga wa SRD you know man, charwan container ardapel, nanga wa SRD you know man, charwan container space uli, nanga SRD you know man, dus je hebt die dollars nodig, toch? International na tu taranga money lolo ara. Precies. En so je zie dat if you know aba vriend valuta Ja. in een masiki, maar lokaal un probeer voor ook nanga unumoni. Ja. Je sabi to. En me shitak a vertrouwen. Ik kon Sasa free in een SRD. Het is nog niet waar het moet zijn natuurlijk. Je sabi to. Maar me shifada may roko masragam. So mayere if i taki local umus mangoro ko na ngau eji money. Dat wanta kung go producer tu. En dan enough producer tak yo prani 300 hectare karu. Me kan pran 20 meter karu. Dat afise refi. Dat nog. De pur wan saka. De i or wan tu finya de sera tarawa. Ja. Ano wa yepi no? Tuurlijk, nou een economische waarde je voegde mij karen toe toch? Juist. En dat levert dus geld op. Mooi. En daarmee kan je dus je levensonderhoud ook beter gaan inrichten en noem maar op. Maar met Takuwansani Masaragambo, het is nog een beetje volhouden. Brief me. Mi is she so Sranan ego. Dan met taklek wan jongboy, isabito, in Anisha sa iknapo en Luku sani vanuit wan trabre. Je hebt natuurlijk zwartkijkers sa ook kon demotiveren, je kon leggen sa uit, dis no boon, dat kan beter. isabi. Ja, wan zwart kijker toch. Wan man wolf en schaapskleren. Apadati. Dus a jersta ma wichi mantele mi brief ama leisa san if stand tempur. Ama korsu. Grip. Alla sort san mitama ama ne firbun. Ama bore sukbara. So karak da mai karak. Bigado. Ama bore Ma- suk. En we hebben comité, de soort man die zo na van hoe doet Thomas Raga. Nee, want Isa amas dito. don hei da mai orna na ja sa spotu. Don hoog en droog da pap tata. Da mai skrif sani mino man gebruik a term dati. Ma amai skrif wan lo fausa takasani. Babau. Babau amai skrifi. Fu barikaf chis na Sasa Bhaijo Kromo we wato. Tanga fret serfa ma wachir. Chisi ma fret ste amatak nee, jij bent een wolf in schaapskleren. Mongop chimoro para Mas Raga. Dadelijk trajari, misje agges en sommetbeurs e kombaka. Shot beurs at dati. Dat die na a beurs van olie en gas zou bij Abigba. De mij go moro para nanga dat die op chiso moro bigi. Dus dat wan taki. Asane ko moro korosbe. Pe Joke, Frans, Arthur. De mga to fros go tani keri, no? Dus de activiteiten bij de komba. Ja. Mi de chiso dichtbij inasani meshide sani Mas Raga. Dus dat wan taki. Isap ome witman bedrijf, kom ik take witman bedrijf. Wan gisranang a opportunity. Dat lift up. Vooral naar de jongeren toe me wan taki. En vooral de young entrepreneurs. Sta niet stil.
Isabi to, stani still internet na nga internet, je Google, je bereik wan losani. Ja. En vooral de jongeren met druk vanuit de plek, ja, zo beetje Luku soort bijdrage je liever dape. Dus wacht, if me verstaan bong, dat dadelijk if je nou look bong, de moet ik paramari bong, lek uit, maar de moet aan keri. De soort wat dat ook gebeurt toen ja. Ni keri saramaka koroni, Precies. want dat tapa ontwikkelingen kon. Ontwikkelen ook in hier kusvlakte masraga. Isabi Mina sab aftrama sabi susandal ahafan e kom voor DP World ba de man de bisi na may heide pal ba de man de follow in gang. Madayere. Want dat ding me shakele kon e pip pip luku e we. Maar o jeng en peresi want dat en apkoron tapu. Den begreep dat ondertussen niet keri, saramaka koroni, de mij bereiden voor een gomita oil en gas. Isabi to, apure sluit aan. Je verstaan? Ja. Dan, desma van achterland voelen, a binnenland, Ja. para, Ja. en zo. Ja. Want we nap dat ito, maar zou abiwa grond, vruchtbaar grond. Isabi to, dan bije parani, fukai even naar den. Want if you look at the district, Saramaka, Koroni, Kauna, Ja. ala de districti dati, de mada lok tu no anga pran grong. Mo probeer fu eigenlijk a euro dorok ba masraga mo meneer tijd dorok ba, maar mo giwan hint no mo, even snel. Ja, De a haven dat kom. ja. Vrachtkosten, nu is bijvoorbeeld export voor vrachtkosten voor Suriname duur, hè? Ja. Waardoor, laat mij zeggen, een groter deel van bepaalde producten eigenlijk niet op de internationale markt kan. Ja, ja. Si a baggerproject like qua economische water. Si a haven sa economische water. Wat gaat gebeuren? Onze producten kunnen wij nu wat goedkoper gaan produceren. Voor dit op exportmarkt met dalakong. Mooi Dus zo. daarom met probeer voor leg de jongen uit. Sta niet aan een kant te kakkelen en op de hoek daar te staan onnodig voor is dat wie toch? Ja. Hey, lever je bijdrage. Beetje Luku soort business mind dat je abi voor go in de exportsector. Dus ala say sabif do, im do. Je Want doe. in a grond tapu we live in een globaliserende wereld. Pe ala sani, look at TikTok no be there. No TikTok kon there. Maar mek mo na nga TikTok. Je verstaan? Ook to dus dat go, like fire taki, go Google. Masami etaki, vooral de paramang, uno tana baka metake ete walesi. Na unbeliever gronyang, dus aardvruchten, die foto. Ja, of asma bega para, take go baye gronyang. Isabi tok, ibakak saba alay sande sandati, bede productu sa de ma believer. En mi sabis ma di bouw oso na nga money dati. Dus uno libu serfa baka, want binnenland etjes a support. Maar yung begin do, fu a regere shitak, hey, desma di se mek moiti ko lang awan anu jiden. Manos don e wakti taki, iyami wan prani majima machine. No, maluku LVV Asan network minister also? laat spraat bijna 100 zoveel machine equipments van brushcutter tot weet ik veel allemaal. Dus, ay kong masragambo. Maar you muswani, want you ay no mak frede woroko. Me si wan boy na para e play om een regerman. Madame vraag me asot meerwaarde ama abi. Leg me uit. Amane leer en achterban, tak jere no. Yung trusiani na grond, pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De kat napu de tak, ay minawa jaja sarnamang, minawa jaja sarnang uma. En ite wansani, de tak minawa jaja paramang, wan me prantu me marchip servanga de tradistricti. En mi ote yo wansani, en datum sabi, mina masar dignity Gambo. Para sa lobby wan le fa usabi. Udoro na einde van programma en me baru een grand tangitak uluku unu jaso tidak ita programma. Maar meest belangrijk udi na December verba. Dus voorzichtig tapadek. No dulaw sani, dringi sani, maar met mate. Lek va alamay taki met mate. En weet waar je grens is eigenlijk. Isabi, van jaso uit me baru een grand tangi en tot de is volgende keer is na Fikash 2.0.